En we zijn vertrokken met die meiden van 6 en 7 jaar. En nu moet het gebeuren. Nu moet die titel worden veiliggesteld. We zien daar de goede start voor Luna Lauwersen. Zij pakt hier die koppositie richting de eerste bocht. Op weg naar wellicht die Nederlandse titel. Maar dan moet ze afrekenen op bijvoorbeeld met Bo Makking die aansluit op die tweede positie. Die natuurlijk graag nog aan het plekje naar voren wil. Daar zit nog steken los uit. We kijken ook in die derde plaats. De 20 nog te passen voor de 29 van de koppenmaker die op die vierde positie op het vinger. De grote strijd, Lauwersen, Makking. Daar gaat het om goud en zilver, die derde plaats. Daar is ook zeker nog strijd hoor, dat is het ook nog niet gedaan. We kijken voorop naar Luna Lauwersen en Bo Makking. Komt het eindsprintje richting die finish. Daar moet het eventueel nog gebeuren. Nee hoor, het gaat niet meer gebeuren. Het is Luna Lauwersen. Zij pakt hier de titel in Geldermals. Doet ze voor Bo Makking. En dan is die bronzen plaats in handen van Bente Jochums. Volgende finale tegen de stopblok.